Marinus, in extremis pakt NAC alsnog 3 punten. Is er dan opluchting bij jou? Ja, en blijdschap. Want het was best wel een klote week. Nou, maandag. Dus er zijn best wel het een en ander heftige gesprekken geweest intern. Ook, ik heb wel aardig aan de deur geklopt bij de spelersgroep ook. En dus daar ben je wel heel intensief mee bezig als trainer. En dan is ontlading, dat zag aan iedereen, ook bij mij. Ja, die is dan enorm. Was het een verdiende overwinning, vind jij? Ja, zwaar verdiend. Ik bedoel, we hebben niet groot gespeeld hoor. Maar we hebben wel bijna constant druk gehad. We hebben denk ik 15 corners, 10 vrije trappen gehad. We hebben wel maar 50 overtredingen gemaakt. Ik denk 5, 6 gele kaarten. We hebben niet heel veel grote kansen gehad, wel 3 of 4. Ja, uiteindelijk valt hij dan in de 10 seconds. Dus ja, zeker terecht. NAC stapt het veld op met aanvallende intenties. Toch kwamen er weinig kansen. Kan je dat verklaren? Ja, ik vond dat we het te klein maakten in de eindfase. Dus veel te veel in de trechter in gingen. Ik vond Seuntje Sos aan het binnenspelen. Laas iets veel aan het binnenspelen. Dus dat vond ik een probleem. Dan wordt het heel klein. Ja, dan is het veel makkelijker verdedigen. Dus dat is eigenlijk altijd een beetje tweede helft ietsje beter dan zijkant. Dennis van Beek houdt me iets meer de zijkanten. Dus we hebben ook aanvallend gewist. We hebben alle risico genomen. Ik ging 1-1 spelen en vanaf 7 minuten. Ja, precies. Met Michael eraf. En dan, die kwaliteit hebben we ook, vind ik, achterin. En ook met Kevin Bransen extra kwaliteit. Dan moet je dat ook dat risico nemen. Dus vandaag pakt dat goed uit. Je zei net van de week toch wel een hartig woordje gesproken met de jongens. Heb je eigenlijk van de week ook al verteld dat je een beetje teleurgesteld was in je ervaren krachten. Waar zit hier het probleem toch eigenlijk? Nou, dat zit een stukje in de karakter. De hiërarchie is niet super duidelijk, zeg maar. Er is niet één hele grote leider in dit team. En dat maakt het voor mij wat lastiger, maar ook voor het team. En ja, dat zijn wel meerdere oude jongens, ervaren ik. Maar er zit, wat ik al zei, ook heel veel impulsieve karakters. En dat, zeker als het even wat minder gaat, ja, dan is dat lastig. Hè. Dus dat is wel, iedere keer benoemen en over hebben. En dan gaat het stapje bij stapje beter, maar het blijft lastig. Maar als het in de karakter zit, is het dan wel te sturen? Een beetje. Het is natuurlijk wel, dat blijft om naar boven komen als het minder gaat, zeg maar. Dus dan moet je dan iedere keer benoemen. Dat ze het zelf op een gegeven moment herkennen van, ja, nu gebeurt het, dus we moeten er even om denken. Ja, dat is een heel lastig proces. Wel heel interessant. Jullie kijken van wedstrijd tot wedstrijd. Je had eigenlijk niet aan moeten denken als je hier nou puntverlies had geleden. Dan waren ik denk ik rapen graag geweest, want ja, de mensen willen toch een resultaat zien. Ja, dat snap ik. En, we moeten gewoon beter worden met z'n allen. En dan helpt overwinning bij. En zeker ook om rust te krijgen ook naar buiten toe. Dat is belangrijk. Maar ja, we hebben nog een hoop te doen. Morgen tekent een nieuwe aanvaller bij NAC, een jonge Turk. Ik geloof 18 jaar oud. Komt er nog meer versterking? We hopen er nog eentje binnen te halen. Dat is wel moeilijk inschatten, want we hebben niet veel geld. Dus dat weet iedereen. Dus we gaan er proberen nog een speler bij te krijgen. En op welke positie? Dat wordt een verrassing. Nou, zal de keeper niet zijn? Nee, het wordt geen keeper. Nee. Maar wat je misschien wel kan vertellen, wordt het weer een jonge gast of wordt het een meer ervaren speler? Ja, met het in het achterhoofd dat je eigenlijk toch een beetje teleurgesteld bent in die ervaren jongens van je ploeg. Nou, we proberen niet inderdaad een beetje middencategorie te zoeken. Dus niet in de 30, dus een beetje halverwege 20 proberen een beetje binnen te halen. Want we hebben genoeg 30ers, vind ik. Met Enes en al hebben we een talentvolle jongen erbij. Dus kijken of we nog een beetje een half ervaren kracht erbij kunnen krijgen.